Dan gaan we nu naar, kan je de werking even uitleggen bij deze animatie? Jazeker, dit is wat wij, zo starten wij. Wij plaatsen de rioolval eigenlijk vanaf het hoofdriool naar de aansluitingen van de woningen toe. Daar plaatsen wij de rioolval en die blijft dan ook altijd daar ook, eigenlijk ook staan. Dus die zorgt ook voor dat nieuwe ratten niet meer terug die woonwijk inkomen. Wij plaatsen diverse rioolvallen op een bepaalde streng, op een bepaalde lengte. En daarmee sluiten we als het ware de rioolvallen op in een bepaald gebied van het riool. Wat je ziet met die icoontjes naar boven toe is dat de rioolval geeft ons ook data. Dus we kunnen elk uur krijgen wij data binnen van vangsten. En dat koppelen we dan ook weer in een rapportage naar de klant toe. En zo kunnen wij ook ons plan van aanpak daarop aanstellen. En kunnen we dus de rioolval ook weer verplaatsen naar een volgend gedeelte. Als we dus zien in de grafieken dat er dus bijna geen of dat de populatie eigenlijk beheersbaar is. Ja. Ja, en de werking wordt hier ook getoond. Ja. De rat passeert de val. De val is geplaatst. Er zitten sensoren in die detecteren de rat. Ja. De rat wordt met stompenpinnen uitgeschakeld. Die is meteen uitgeschakeld. En onderzoek heeft aangetoond dat de mechanische uitschakeling, dus net als met een goede val, is een van de meest humane manieren. Ja, klopt. Om het probleem aan te pakken. Dus de rat wordt met stompe pinnen op zijn uitgeschakeld, is meteen, wordt niet gespiesd of wat dan ook, wordt dus mechanisch uitgeschakeld. De pinnen gaan weer omhoog, de rat spoelt weg en de val is ook meteen weer klaar voor de volgende. Voor een volgende multi-catch-apparaat. Leuk dat je hebt gekeken naar deze video. Je kunt je eenvoudig abonneren hier en bekijk andere video's daar.